Hoek staat op zijn kop voor bekerwedstrijd tegen Telstar. Ja, ik denk dat het hier vanavond, misschien vanmiddag zelfs al, een groot spektakel zal worden. En verder in deze Zeeland nu. Waterkoken na leidingbreuken. En geen arts, maar een nachtzuster op bezoek. Goedenavond. Iedereen in Hoek zit op een roze wolk deze week. En dat blijkt maar weer als je de inwoners een vraag stelt over hun voetbalelftal. Vanavond speelt dat elftal een belangrijke bekerwedstrijd tegen eredivisionist Telstar. En dat belooft een lastige wedstrijd te worden. Maar aan vertrouwen geen gebrek. Heeft u er zin in? Heel veel zin in. Het leeft toch heel erg op het dorp. Heel veel mensen hebben of een halve snipperdag of een hele snipperdag genomen. Ja, ik denk dat het hier vanavond, misschien vanmiddag zelfs al, een groot spektakel zal worden. Een paar uur geleden was het nog een regenachtige, uitgestorven dinsdagochtend. Maar vergis u niet, genoeg mensen leven de hele dag al naar de wedstrijd toe. En daar hoort gezonde spanning bij. Hoe gaat het dan? Dan loop je een beetje onrustig. Hè? Je drinkt eens een bakje koffie. Je probeert eens voorzichtig een lekkere koffiekoek te eten en dergelijke. En dan komen we langzaam naar 8 uur toe. Hè? Want om 8 uur is het zover. Dan speelt Hoek tegen Telstar. En daar komen ruim 2500 fans op af. De kaartverkoop, dat was niet normaal. 2500 kaarten waren in 2 dagen weg. Het is toch prachtig voor zo'n dorpsploegje. De mensen komen vanavond van heinde en verre. Iedereen wil de winterkampioen van de tweede divisie in actie zien. Terecht, als je het op straat vraagt. We hebben nog nooit zo'n goed elftal gehad. Ja, dat is zeker. Ik denk niet dat we daar nog gaan overtreffen. En als ze dan vanavond ook nog winnen? Dan is het allemaal zwart van de rook. Dat denk ik ook. Ik denk ervoor en daarna al, denk ik. Dat mag tegenwoordig allemaal niet meer natuurlijk. Het is allemaal streng. Maar goed, buiten het complex moet dat wel een beetje kunnen. Hè? En straks meer in deze uitzending over de wedstrijd Hoek-Telstar. Want verslaggever Ton Druppers die is er al en hij praat ons bij. Een kleine 10.000 huishoudens en bedrijven in West-Zeeuws-Vlaanderen krijgen van waterbedrijf Evides het advies om tot en met zaterdag hun kraanwater te koken. Aanleiding zijn 2 leidingbreuken, 1 bij Oostburg en 1 bij Schoondijken, die ook het plaatselijke voetbalveld deels blank zetten. Door de breuken komt op sommige plekken geen water meer uit de kraan. En volgens een woordvoerder van het bedrijf Evides hebben de 2 breuken niks met elkaar te maken. En op de website van Evides is terug te vinden voor welke postcodes het kookadvies van kraanwater geldt. Bij deze groothandel in bouwmaterialen in Middelburg hebben 30 medewerkers korte tijd het werk neergelegd. Ze zijn het niet eens met het verloop van CAO-onderhandelingen. Het bod van 6,5% en dan over 27 maanden is natuurlijk veel te lang. En wat zou er moeten gebeuren? In ieder geval dat er een nieuw bod op tafel komt. Onze eis is 7%, dus daar gaan we nou voor, maar dan wel voor 1 jaar en niet voor 27 maanden. Middelburg is niet de enige locatie waar het werk even wordt stilgelegd. We zijn ook met BMN collega's uit Goes en ook een aantal uit Vlissingen die ons komen versterken. Als er geen beter CAO-bod komt, sluit de FNV verdere acties niet uit. Wat willen we? Een goede CAO! Wanneer willen we dat? Nu! Hoe gaan we dat doen? Actie, actie, actie! Voor de verdrinkingsdood van een man in Gent zijn 2 Goesenaren in hoger beroep opnieuw veroordeeld. Ze gooiden de man in het water tijdens de Gentse feesten 3 jaar geleden. De man verdronk omdat hij niet kon zwemmen. De Goesenaren zijn veroordeeld tot respectievelijk 4 en 2 jaar, waarvan een deel voorwaardelijk is. In plaats van de huisarts een verpleegkundige van Zorgzaam bij je thuis als je de huisartsenpost belt. Vanaf 1 januari kan dat gebeuren in Zeeuws-Vlaanderen. Dan gaan de huisartsenpost en de verpleegkundige ouderenzorg van Zorgzaam een bijzondere samenwerking aan. Goedemiddag, ik spreek met Trias Jester, de huisartsenpost. De huisartsenpost in Terneuzen krijgt een verontrustend telefoontje van een inwoner uit Zeeuws-Vlaanderen. Vanaf januari bestaat de kans dat niet de huisarts van dienst in de auto stapt om polshoogte te nemen, maar dat er een belletje gaat naar de verpleegkundige van de acute dienst van Zorgzaam die een avond-, nacht- of weekenddienst heeft. Er zijn oproepen die nu naar de hap gaan waar heel goed een verpleegkundige naartoe zou kunnen.
En daarmee kunnen wij elkaar helpen. Wij bevinden ons al in die regio, omdat wij daar al zijn vanwege de huizen die Zorgzaam daar heeft en vanwege de thuiszorgcliënten die Zorgzaam heeft. Dus als ik het goed heb begrepen, heeft sinds 2 maanden een katheter en die loopt niet, heeft veel last van zijn buik en de vraag is of er een dokter kan komen. Nou, ik denk dat we kunnen ook de acute thuiszorg inschakelen. Het klinkt misschien best wel eenvoudig en logisch, deze vorm van samenwerking, maar dat is het in de praktijk zeker niet. Dat komt door de verschillende geldstromen. De huisarts krijgt uit een ander potje betaald dan de verpleegkundige. Daar is het afgelopen jaar veel overleg over geweest en nu dus ook overeenstemming over gevonden. En dat er nu dus die samenwerking is en ook ligt en begint, is best bijzonder. Het zijn geen acute oproepen als zijn de dingen waar je binnen 10 minuten of een half uur naartoe moet, want dat is nog steeds een ambulance. En onze oproepen die wij krijgen, die kunnen 1 tot 3 uur de tijd hebben, zeg maar, om naartoe te gaan. Ja. Dus het is minder acuut dan een ambulance, maar het is wel dringend genoeg om er naartoe te gaan. Continuïteitsverpleegkundige Manomi. Nou, eigenlijk bij problemen die prima in de thuissituatie opgelost kunnen worden, zoals problemen met katheter, plaatsen van een nieuw naaldje bij palliatieve sedatie bijvoorbeeld. Maar ook naar aanleiding van een val dat we ter plaatse gaan en beoordelen van goh, moet er echt een dokter bij komen als we vermoeden van een heupfractuur bijvoorbeeld. Dus eigenlijk dat soort hele diverse situaties. Gaat het vanaf januari echt serieuzer van start? Dus de kans is dat u dan ook meer wordt opgeroepen natuurlijk. Hoe vindt u dat? Denkt u dat het te combineren valt met het werk wat u natuurlijk hier ook te doen heeft? Ja, zeker. Want op het moment dat zo'n vraag bij de hand binnenkomt, dan wordt er goed getriageerd. En als het dan echt nodig is, dan gaan wij op pad. Dus ik denk zeker dat dat goed te combineren valt. Ja. De schatting is dat de verpleegkundige, zoals Naomi, 20 à 30 keer per maand door de hap wordt opgeroepen. Of dat ook echt zo is, zal het komend jaar blijken. Veel mensen op de been in Middelburg voor de uitvaart van Petra Bakker. Een bekende persoon in Middelburg en daarbuiten vanwege haar vele vrijwilligerswerk en ook als beheerder van talloze social media pagina's. Voorafgaand aan de uitvaart was er een herdenking bij het pompstation waar ze bijna 40 jaar werkte. Petra Bakker werd 64 jaar. Een feestelijke kerstmaaltijd vanmiddag in een restaurant in Goes. Vader en dochter die samenwerken in de zaak willen iets extra's doen voor mensen die dat goed kunnen gebruiken. Juist met deze feestdagen vind ik juist dat ook mensen die het wat eenzamer zijn of minder hebben toch wel inderdaad een gezellige middag kunnen krijgen. En zo schuiven er bijna 40 mensen gratis aan tafel. Een welzijnserorganisatie benaderde de mensen voor de kerstlunch. Het is toch geweldig, dat gebeurt ook niet iedere dag. Hartstikke mooi natuurlijk, want we moesten veel meer doen voor die ouderen. We worden verwend. Gezellig onder elkaar en alles, lekker eten. Ik hoop dat ze een hele fijne middag hebben. Daar gaat het uiteindelijk om. En dat ze heerlijk zitten te eten. En er werd niet alleen gegeten. Ik weet niet wat er in enkel de waarde bestaat. We gaan terug naar Hoek, waar vanavond de belangrijke wedstrijd tegen eredivisionist Telstar op het programma staat. De inzet is dus een plek in de 8e finales van het KNVB-bekertoernooi. En op Sportpark Den Hoek, waar de wedstrijd zo gespeeld wordt, is voor ons verslaggever Tom Druppers. Tom, ja, hoe zien ze dat bij Hoek? Is dat inderdaad de wedstrijd van het jaar? Nou, dat is wel lastig kiezen, Ariane, want ja, dat heeft er alles mee te maken dat 2025 voor Hoek gewoon een buitengewoon succesvol jaar is geweest. De club is natuurlijk kampioen geworden in de 3e divisie, speelde een prachtige wedstrijd in en tegen rivaal Kloetingen voor het kampioenschap. Maar ik denk dat deze wedstrijd tegen eredivisionist Telstar toch wel op een hele mooie 2e plaats komt op zijn minst. Want ja, we hebben eind oktober gezien hoe mooi zo'n bekeravond kan verlopen. Hoek speelde toen tegen Eindhoven, won toen na een bloedstollende verlenging met 3-2. En daar hopen ze natuurlijk vanavond weer op. Wie daar zeker op hoopt is doelman Milan Standaard. Standaard is eigenlijk Hoeks reservedoelman in de 2e divisie. Maar hij keept in de beker en dus kijkt hij uit naar het duel met Telstar vanavond. Ergens is het natuurlijk een beetje frustrerend dat je het hele seizoen op de bank zit. Ik vind, doet het prima, dus ik kan er niks op aanmerken. Maar dan is het aan mij om het te bewijzen in de bekermatchen. En ik ben ook blij dat ik het vertrouwen van de coach krijg om toch telkens die matchen te mogen spelen. Ook ondanks dat het nu tegen een eredivisionist is, dat ik toch die kans blijf krijgen van de coach. Het vertrouwen van de trainer is voor Standaard cruciaal.
Juist omdat hij als reservedoelman in de competitie niet speelt. Maar nu Hoek steeds verder komt in het bekertoernooi en de tegenstanders sterker worden, zou je denken dat zijn plek misschien toch onder druk komt te staan. Bang? Niet, nee, omdat ik wel vind van mijn eigen ook dat ik het heb bewezen in de matchen, in de voorbereiding, in de andere bekermatchen, dat ik het niveau in mij heb, om het zo te zeggen. En coach had ook van in het begin uitgesproken dat ik de bekermatchen zou spelen. En coach is ook iemand van zijn woord. Dus lang heb ik er niet aan getwijfeld ook. En coach was ook direct transparant en heeft mij ook gewoon gezegd, ja, gewoon blijven staan. Het belooft een bijzondere avond te worden voor de jonge doelman. Want een eredivisionist op bezoek, een vol sportpark Den Hoek en misschien wel een plek in de 8e finales. Dit zijn de momenten die hij maar zelden meemaakt onder de lat. Als je niet veel speelt en dan mag je spelen, kijk je er natuurlijk naar uit. Maar ik denk ook, moest ik nu elke competitiematch spelen en dan deze kans krijgen, zou ik er nog steeds naar uitkijken. Omdat dat iets is wat wij niet elke week gaan meemaken. Dus voor mij is het ook wel extra uitkijken natuurlijk. Ja, Tom, laten we eerlijk zijn. Het wordt voor Hoek denk ik een hels karwei om eredivisionist Telstar te verslaan. Waarom is deze wedstrijd zo bijzonder, zo belangrijk? Nou, omdat Hoek, als we vanavond winnen van Telstar, de 8e finale bereikt van het KNVB bekertoernooi. Dat levert de club dan weer een premie op van €50.000. Dat is lekker voor de clubkast natuurlijk. Maar het gaat vooral toch om de magie van het bekertoernooi. Dat hebben we dus al gezien tegen Eindhoven eind oktober. En ja, als Hoek nu wint, dan vallen er weer meer clubs af. En wordt de kans alleen maar groter dat de club misschien wel een topclub treft. Zoals in 2013 toen Hoek in de Kuip speelde tegen Feyenoord. En dat zijn toch wel de wedstrijden waar men natuurlijk op hoopt. En dan moet er vanavond gewoon gewonnen worden van Telstar. Dankjewel Tom Druppers, tot vanavond. En even voor iedereen thuis, omdat we de rechten niet hebben, kunnen we de voetbalwedstrijd Hoek-Telstar helaas niet rechtstreeks op tv uitzenden, maar wel vanavond live op Omroep Zeeland Radio. Die radio-uitzending begint om 7 uur en de aftrap is dan een uur later. De dag begon bewolkt met een paar verspreide regenbuien, maar vanmiddag klaarde het op. Met 11, 12 graden is het opnieuw zacht voor deze tijd van het jaar. Morgen zakken de temperaturen weer iets, maar het blijft droog. Maar daarna gaan we weer naar de dubbele cijfers en wordt het ook dan weer iets regenachtiger. En meer nieuws uit Zeeland op onze site en social media kanalen. Lees daar het schrijnende verhaal over 9 Australische herders die in beslag zijn genomen bij een fokster in Hulst omdat ze verwaarloosd werden. Zo zaten ze in te kleine kooien en hadden ze onvoldoende drinkwater. En tot zover deze Zeeland nu. Straks dus op de radio en daarna ook later online natuurlijk de uitslag van Hoek Telstar. Nog een hele fijne avond.